Goedemorgen. Goedemorgen. Zo lekker in het zonnetje. Hoe vroeg zijn jullie vanmorgen begonnen? Om 7:30. Moest je krabben? Ja, we moesten wel vanmorgen krabben. Nu met de kou in de grond. Gaat het werken? Lukt dat een beetje? Ja, het lukt wel, maar het is niet 100% natuurlijk, want dat kan niet anders. Maar deze dingen die moeten af van de week. Ja, mevrouw, goedemorgen. Goedemorgen. U rijdt zonder handschoentjes op de fiets in de zon. Klopt. Hebt u geen last van de kou? Op dit moment niet, Maar nee. zelfs een ring erom. Ja, Niet altijd. Nee, het is niet koud. Ik kom net van mijn werk en ik fiets dadelijk even naar huis. Mijn handschoenen zitten netjes in mijn fietstas. Nooit geen probleem met de kou. Nee, vanmorgen heb ik ze aangedaan. 's Morgens is het erg koud, nu is het lekker. Kun je voor 10 al in de grond? Is Ja, dat nog bevroren? normaal gesproken lukt dat niet. Er zit eigenlijk, in principe zit er nog vorst in de grond. Nu zit er Er al zit vast in de grond. eigenlijk nu 5 centimeter vorst in. Rondvouwer. En u geniet van de kou? Ik vind dit weer. lekker weer, ja. Ja. En de natuur, hoe vindt u de natuur met deze kou? Ik vind het mooi. Gaat u wel eens naar buiten om te kijken? Ja. Ik geniet van de mooie lucht inderdaad als de zon ondergaat. En, het water was gisteren bevroren, is leuk. Zie je dat? Ja, is mooi. En mooi ijs op op het gras Ja. en de vogels, de speciale vogels die Klopt. voeden. Ja, klopt. Geeft u- Ik zal jullie ophouden langer met werken. Is goed, joh. Geniet van de zon. Ja, Hè, zou wel en de lukken. trouwerij. Bedankt hè. Ja, dank je. Oké, Oké, salut. hoi.